From Sammy with Love. Dat is de titel van de voorstelling die wij dit seizoen spelen. Over Sammy Davis Jr. En die kent u uiteraard van Mr. Bojangles. Mr. Bojangles, Once in My Lifetime. What Kind of Fool Am I? I Gotta Be Me. Yes, I Can. En dat is toch die man die zo heel goed kon tappen? Ja, Hij was 3 toen hij begon met tappen. hij was 3 toen hij begon met tappen, dus hij kon ontzettend goed tappen. En hij kon zingen. Maar wacht even, wij zijn met z'n tweeën. Ja. Wie speelt dan Sammy? Nou, laten we afspreken dat degene die een bolhoedje op heeft, dat die Sammy is. Dus nu ben ik Sammy. Ja, en als jij hem afdoet, dan doe ik hem op. Dan ben ik Sammy, dat Maar zie je zo. Wie ben ik dan als ik moet af heb? Nou, als ik Sammy ben, dan speel jij alle anderen. Bijvoorbeeld Frank Sinatra. Of zijn Zweedse vrouw, Maj-Britt Wilkins. Of zijn vader. Of zijn oma. Nou ja, kortom, Wie ben jij eigenlijk in het echt? ik ben Freek. Oh, hi. Hi, Ik ben Stanley. je leert ons ook een beetje kennen. From Sammy with Love op 22 december. In het theater aan de Maaspoort. Kom je kijken?